Hallo. Hi. Even een korte break. Even een korte break. We zijn in Berlijn. We hebben een fotoshoot nu. En we zitten in een of andere natuurtuin. Ik bedoel, ik hou van natuur hoor, als jongen. Man. Maar in drag is het niet altijd comfortabel. It's so uncomfortable in nature. Het is een beetje, natuur en verlaten gebouw, kijk. Het is een vreemde... Het is letterlijk met je hakken in het zand. En mijn wimper is een beetje los. Is ook niet heel prettig. Maar oké, we klagen verder niet hoor. We zijn niet typisch Holland. Ik heb een nieuwe jurk aan. We hebben een nieuwe jurk aan. En wat hebben we nog meer? Ik heb lange nagels. Maar die heb ik eigenlijk altijd. Dus dat gaat... Nou, eigenlijk hebben we eigenlijk niet heel veel te melden. Of wel? De wip was We willen even zeggen... We willen even zeggen dat we heel veel zin hebben in de roze maandag. Ja. En de roze zaterdag hebben we al gehad. En de Gay Pride en alle andere leuke activiteiten die we met de House of Galore gaan doen. Claire, wat wil jij nog even meegeven? Wat wil je iets leuks zeggen tegen de meiden of wat wil je doen? Ik wil de meiden allemaal de groeten doen en ik wil ook zeggen dat Berlijn ons alles meevalt. Toch? Het is heel stil aan de overkant. Het is een bijzondere stad. Het is een innoverende metropolie. Maar is het mijn stad? Nee, het is niet onze stad. Nee. We zijn toch meer Parijs mensen? Ja, Parijs, Barcelona, Londen, Madrid. Barcelona, New York. Ja, Berlijn is ons te veel. Maar Unter der Linden? Dat was zeer schön. Was zeer schön. Mijn haar, wat een hysterie dit. Mijn haar moet weg. Alle kanten op. Zal ik het voor je vasthouden, mijn wandel? Nee, zo. Oké, chic. Chic. En, je trekt nu maar mijn pruik van mijn poren. Ja, zo, dat is leuker. De Unter der Linden was zeer schön. War sehr schön. Und, Checkpoint Charlie war gern in sehr interessant. Interessant. Ja. Und. Hè, want na die 6 miljoen kunnen er nog wel een paar bij. Dus dat. En, oftewel, om te zeggen op zijn Brits, het was fucking vet. Fucking vet. Fucking vet. Oeh, die zin lang. Oeh, fucking vet, kom in je neus.